RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Willem, neem eens mij. Ja, nou, ik wat zei, ik kom hier kijk onderin en daar ze rieden eigenlijk al hier al krijg wat fort, maar er staan nog een paar ouders op hakkel ook. Het zit je helemaal vol met Alzheimer's en Amerikaanse ouders en Simon Veenstra kan er alles over vertellen. Ik ben met je. Hallo. Wat is hier al gebeurd op deze USA Day? Ja, wat hier is gebeurd, het is eigenlijk een verzameling van autoliefhebbers, meestal met USA-auto's, Europese oldtimers, waar hier nog heel soort trekkers horen, peervrachtauto's en motoren hebben we horen. Het is eigenlijk echt een totaalpakket voor liefhebbers. Ja. Maar dus net alle Amerikaanse auto's? Nee, net specifiek. Nee, klopt. Het heet wel USA Day. Maar iedereen is in principe welkom. Oké. Nou, dus van alles het waar. Ik zie wel kraampjes staan en alles. Maar het gaat nou vooral om auto's alweer van jongens, zeg ik nou wat oosten waar? Nee, het is echt een dij-evenement. Het is van 10 tot 4 is het. En weer vanmiddag 10 uur begonnen en zoals al zei, het is nou toch wel een beetje gebeurd. Ja, hier komen kijk motors nog in. Die willen in mij, ha? Ja, dat is het. Nee, ja, dat is niet. Dat jou niet. Maar wat we wel gaan is wel grappig. Ja, dat is al. Maar die had je toevallig iemand van de auto-eigenaar van Albertje staan. En we willen eigenlijk wel even een roffeltje van hem jaren. Waarin hij Albert daar. Zei ze Albert, was er in de auto wel in laten jaren? Jawel, je rent toch? Je rent dan, maar dan wel wat meer geloerd haar. Oh, joh. Nou, Sim, jij die Albert van de Frieske verjaagd is en die let zijn auto even jaren. Nou, kom maar even. Nou, dat maakt het dacht ik wel duidelijk wat je joet al hier is gebeurd. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.